18 september 1994. Alles wat ontstaan is, kan verdwijnen. Op een hete dag, een lange bank, schaduw ontvangt van 7 olijfbomen. Hoe het zitvlak verklampt in aanraking met massief en eeuwenoud steen. Hoe de tramontane de zeespiegel breekt en door een dringend licht van een lome zon het wateroppervlak oppikt en ronddraait in orkanen geel, blauw, oker, zand, water. Hoogtevrees kan oplossen, richtingloos. Zwaluwen die als vleermuizen duiken langs de steile rotswand achter de bank, waar het pad drie baren doorslingert, maar nog slechts naar Frankrijk wijst. Niets sterft vrijwillig in Portbou. Het meisje uit Aragon op het strand doet haar rok uit en loopt antilopig door de branding, terwijl haar leren tas een schrijfmap bewaart met ijzerwerk. Ze is hier alleen voor deze zondag, die gelijk een naamloze geschiedenis is. Een lege sokkel op een stalen plateau. De voortuin van een verlaten douanepost. Een rots die haast wegglijdt in de zee. Geef het daar kleurenblind benamingen. Spel van tramontane, wind met kracht van hoge bergen, doet rillen in de zon. Alles wat ontstaan is, kan verdwijnen. Het vrijelijk verstrekken van penicilline en morfine. In de oude pensioenkamer staan twee bedden tussen een muur van ziekte. Jij en ik, wie is mannelijk? Wat is mannelijkheid? Het schrapen van een mesje over de ontstoken keel. Hoe het voelt te worden geschoren de laatste keer voor een feest waar je niet meer bij zal zijn. Of hoe een kind lachend zand gooit naar de zon. Vallen en pas schaamte bij het opstaan. Ook wat niet ontstaan is, kan verdwijnen. Zand, wortels, helmgras, sporen die er nimmer liepen. De inwoner die de reiziger nastaren, maar zijn signalement niet geven. Een gang nog verstoord na het bouwen van een monument. Nu, als de tramontane aan je lichaam likt en jou en je bril oppikt die meevoert, waar de passage het kerkhof brengt tot aan de afgrond boven de branding, daar een trend kan enkel een bijziende vinden. Hoe het hier komt? 50 jaar geleden. Zoiets vergeten is barbaars. Zoals de verminking van een kunstwerk is een uiting van cultuur. Dit deed ik, gewetenloos, vandaag, datum.